Ik ben er klaar voor. Op naar Roosendaal. Roosendaal en daarna New York. Ja. I'm crazy. Het is vandaag 25 juni 2017 en het belooft een bijzondere dag te worden. Een bijzondere dag voor Renata Girardia, omdat zij vandaag voor het eerst in haar leven een halve marathon zal lopen. De marathon van Roosendaal. Ze heeft er een half jaar voor getraind samen met haar vaste trainster en begeleidster Sina Pellegrom, maar die heeft helaas een heupoperatie ondergaan onlangs en kan om die reden vandaag niet meelopen. Ik zal dat wel doen met haar, maar ik doe dat vooral als voorbereiding met haar op de grootste uitdaging van haar leven. Dat is het rennen van de marathon van New York, verderop in het jaar in november 2017. Gonna get you too. Another one bites the dust. How you think I'm gonna get along without you when you're gone? You took me for everything that I had and kicked me out of my own. I'm satisfied. How long can you stand the heat? Every time I have another one bites the dust. Another one bites the dust. And another one gone. And another one gone. Renata is mijn kielzog. Zoals het met wielrenners ook vaker is. Daar ik ben weer ingelopen door het peloton en dat heet Renata. Top, zegt ze. 10 kilometer in 1 uur, 5 minuten en 55 seconden. En ze loopt er nog bij als een frisse hoed. Zo, de eerste medaille is binnen en de eerste succes behaald, de halve marathon van Roosendaal. Afgelopen zomer heeft Sina Renata natuurlijk aardig verder begeleid. Ze loopt inmiddels 31 kilometer afgelopen week zonder noemenswaardige pauzes. Dat wil dus zeggen, ze is aardig op weg om de 42,5 kilometer die ze straks in New York wil lopen te gaan halen. Een gedeelte zal dat op karakter zijn, maar natuurlijk vooral door een goede conditie. Ze is niet alleen door Sina begeleid, maar ook door een tweetal artsen, longartsen. De ene in het Zuiderland ziekenhuis, dokter Kusters, en de andere in het Utrechtse Sint-Antonius ziekenhuis, dokter Simone van Halen. Zij geven haar de juiste medicatie en juiste adviezen om deze uitdaging tot een succes te maken. En wat daar vooral belangrijk aan is dat ze een goede conditie heeft. En daarom heeft Sina besloten nu een week voor de grote uitdaging in New York nog wat conditietraining te doen hier in dit sportcentrum in Nut, waar het allemaal ooit is begonnen.
Sina. Dag Renata. Loopt ze mooi? Mag zien wat. Definition of sound. Dan zie je straks niet in het vliegtuig heen en weer rennen. Ik denk het niet, toch? Oh jee. Nou, we hebben in ieder geval Is Sina streng geweest dit jaar? altijd. Maar wel, dat is ook goed. Dat is ook discipline. Wat heeft ze je vooral geleerd? Ja, van alles. Gefocust. Doorzetten als je denkt dat het toch ook even niet gaat, want het gaat dan toch. Ja, je eigen grenzen weten te verleggen. Je bent een heel ander mens geworden. Ja, ik zie er nog hetzelfde uit, maar ik ben wel heel erg veranderd, ja. Nee, ik werk dat heel sterk. Nee, ik zie ook niet hetzelfde uit. Nee, ik ben dat ook Nee, je niet. bent 10 kilo licht of zo, denk ik zeker wel. 14 of 15. 14. Ja. En ik ben versteld van de tempo waarin je doorgaat. Ik ken je natuurlijk al heel lang, maar je bent ongelooflijk veranderd naar positief. Dankjewel, dankjewel. Vind ik zelf ook, ja. Nou, ik verheug me zeer op New York en ik ben ervan overtuigd dat je het gaat halen. Dankjewel. Eindelijk is het dan zover. Ja, eindelijk. De Big Apple in het vizier. New York, here we come. Al was de komst natuurlijk ruimschoots in de kranten al aangekondigd. Die stonden er vol van. Vanochtend om 5:30 vertrokken vanuit Nut en nu bijna 14 uur later. Bijna in New York, een stad met ongeveer 15 miljoen inwoners. Hier moet het gebeuren, hier gaan ze lopen, hun marathon. We rijden nu over de Queensboro Bridge. Dat is de brug die Renata en Sina zondag tijdens de marathon ook zullen overrennen. Al is het dan hieronder, een etage lager. Deze brug verbindt de New Yorkse wijk Queens met het hart van het overweldigendste staddeel van New York, Manhattan. Als ze hier aankomen hebben ze al ongeveer 25 kilometer gerend. Vanaf Staten Island, waar ze gestart zijn, om dan uiteraard via de enorm lange Verrazano Bridge naar Brooklyn over te steken en vervolgens een lange weg te gaan om dan via Williamsburg en Greenpoint de Pulaski-brug over te steken naar Queens. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, Zo, New York. New York. Dus even inchecken in het hotel en de stad in. Sina is nog nooit in New York geweest. Renate heeft er 4 jaar gewoond, dus zij weet wel waar te gaan. Het is november, dus de kerstverlichting brandt al volop. De ijsbanen zijn geopend en Sina geniet met
grote teugen van hetgeen je ziet, zoals het Empire State Building en daar vlakbij het beroemde Chrysler Building, dat overigens vlakbij ons hotel is gelegen. Ons hotel, het Barclay Intercontinental aan de 48e straat op de hoek van Park Avenue. Daar hoort natuurlijk ook een echte New Yorkse maaltijd bij, een diner, en dat doen we deze keer in de Oyster Bar, gelegen in Grand Central Station op de benedenetage. Heel beroemd bij iedereen die ooit in New York geweest is. Je moet eerst aan de bar zijn. Ja, Sina drinkt niet. En ik moet ook... Goed zo, dan gaan we maar kijken wat plekje zijn. Ja, we gaan lekker zitten. New York, dat kan niet. De Oyster Bar. Kan niet. Onder Grand Central Station. Echt geweldig. Dat zal Het is echt heel authentiek. Er zullen er heel wat jaloers op je zijn dat jij hier op dag 1 al gezeten hebt. It's up to you, New York, New York, New York. Dan wordt het nu tijd voor het echte werk. Renata en Sina hebben gisteren een toeristische trip gedaan, dus het Vrijheidsbeeld bekeken, de winkels op Fifth Avenue onveilig gemaakt en natuurlijk een voorstelling van The Lion King op Broadway meegemaakt. Ikzelf heb met mijn zusje Monique, die woont hier in New York, een locatiescout gedaan van de marathonroute op zoek naar goede fotoplekken. Je moet je voorstellen, New York is groot en de route van de marathon lang, dus het is een behoorlijk gepuzzel om het vervoer tijdens die marathon te plannen om zo snel mogelijk van het ene naar het andere punt te komen. Dat is geen sinecure in de wetenschap dat zo'n 2,5 miljoen mensen de ongeveer 60.000 deelnemers live willen volgen en dus van het openbaar vervoer, in dit geval de metro, gebruik zullen maken. Vandaag dan op weg met een gedeelte van de club van Marathon International die deze trip georganiseerd heeft en we zijn op weg naar het congrescentrum waar de startbewijzen kunnen worden afgehaald. Bij aankomst even een groepsfoto en een extra verrassing. Renata's broer Remo en zijn vrouw Linda zijn ook even op doorreis in New York uitgestapt om zuslies te zien lopen en doen en passant ook nog even mee aan de Aberdash Run morgen. Een 5 kilometer loop door de straten van Manhattan naar de finishlijn in Central Park. Renata is dolgelukkig en emotioneel als ze eindelijk haar startnummer in handen krijgt. Hoewel de deelnemers hier hun startbewijzen moeten ophalen en hun t-shirts moeten passen, ze ook moeten inschrijven voor de Aberdash-reis, verloopt alles toch snel en rustig. Organiseren, dat kunnen ze wel, die eens. Ja. Wat voel je nu? Emotie. Wat zeg je? Emotie. Dat is wel leuk. Zenuwachtig niet. And I can feel the magic and read a million lips. No matter what might happen, you'll never sink this ship. Iets later, op weg naar de briefing van de Marathon International, maken we nog wat vakantiefoto's op Times Square en Rockefeller Centrum, waar de ijsbaan al volop in gebruik is. Tegen 5:00 is het dan verzamelen in Central Park bij de finishlijn om mee te lopen in de landenpresentatie waarvoor Sina en Renata zijn geselecteerd. Die zal daar plaatsvinden aansluitend aan de openingsceremonie en Renata heeft zich hier erg op verheugd. There are 88 constellations and stars in the sky. You can see 86 of them from this country.
Oranje Slaterklok. Het is een kleurrijke stoet waarbij folkloristische klederdrachten van over de hele wereld hoogtij vieren. Die groep voorafgaand aan de Nederlandse zijn de Mexicanen. En ik moet je zeggen, die kunnen er wat van. Het werd een mooi spektakel waarvan Renata en Sina enorm helden. Any other way, and I can feel the magic and read a million lips. No matter what might happen, they'll never send this shit. Om nooit te vergeten, zoals ze het zelf zeggen. Aansluitend is er nog een mooi vuurwerk en de dames besluiten toch op tijd naar bed te gaan, want morgen vroeg is de Abbott Dash Run. Die is al om 8:30 die start bij het gebouw van de Verenigde Naties en eindigt een half uurtje later op de finishlijn van de marathon in Central Park. Het was in ieder geval een mooi voorproefje voor de 10.000 deelnemers aan deze Abbott Dash Race. Hoe ging het? Geweldig. Ja? Ja, ging heel leuk. Dus je gaat het morgen makkelijk halen. Viel het mee? De berg. Liep ze goed? Ja. Kijk maar naar de big smile. Dus, Kijk en lachen. Geweldig. Any other way. Vandaag is het zover, 5 november 2017, de New York Marathon. Sina stuurde me al een WhatsApp berichtje dat we vandaag waarschijnlijk niet zullen bellen. In ieder geval niet voorafgaand aan de marathon. Het zal vast iets te maken hebben met spanning of zo. Ik weet in ieder geval dat jullie ook heel vroeg op moeten. Nou ja, omdat we elkaar even niet kunnen bellen, spreek ik dit videoberichtje in om jullie toch een hart onder de riem te steken en heel veel succes toe te wensen. Vandaag is het al zover. De grote dag is daar. Het is de dag waar het allemaal om te doen is geweest. Hier kan Renate laten zien en bewijzen hoe je van een chronisch astmapatiënt, die 1,5 jaar geleden nog een 100 meter kon rennen, een marathonrenner wordt. Het is ook een grote dag voor Sina, want zij heeft Renate met ijzeren hand begeleid en getraind voor deze immense klus. Maar liefst 42 kilometer en 195 meter krijgen de meisjes voor de voeten. Een afstand die ze beiden nog nooit in 1 keer gerend hebben. En ook nog eens een keer, wat voor een parcours. Steile bruggen, veel hoogteverschil en veel vals plat. De grote dag, hè? morgen. Beetje kunnen slapen? Ik niet. Jij niet? Ik zag het. Je had de app al vroeg al door. En jij? Ja, ik heb redelijk geslapen, maar Sina zegt dat ik gewoeld heb. Dus, Nou, het eerste uur. Ja, zij heeft het kunnen horen, want zij was wakker. Nou, het eerste uur. Je hebt echt gezucht en gekreund en... ik denk dat ik bezig was met de marathon. Dat zou heel goed gedaan. Maar ik heb de haren niet gekant. Valt niet op bij jou, hè? Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, ook goedemorgen. Zo te horen hebben Renate en Sina van de zenuwen slecht geslapen. Het is ook 5:30 in de ochtend, dus vroeg als ze tussen vertrekken bij het hotel richting startpunt op Staten Island. Dat is een uurtje rijden en wat volgt dan is dat ze 4 uur moeten wachten in de ochtendkou tot aan de start van de 4e golfrunners. En dat is de golf waarmee Renate en Sina zijn ingedeeld. Hun starttijd is 10:40.
Inmiddels heb ik mijn voorzorgen genomen en ben ik met zuslief Monique op weg met de metro naar de eerste ontmoetingsplaats, gelegen vlak na de start en achter de Verrazano Bridge. Ik heb met Sina en Renate afgesproken dat ik links van de weg boven de menigte zal uitsteken en dat ik voor deze gelegenheid een klein laddertje heb aangeschaft. Dat is handig en dat is ook makkelijk voor andere doeleinden. In eerste instantie ben ik in New York om te fotograferen, maar ik heb voor de aardigheid bovenop mijn fotocamera een kleine videocamera gemonteerd, zodat ik ook wat bewegingbeeld kan maken van de prestaties van de dames. Aangezien er op het punt waar ik sta de diverse startgroepen zouden moeten samenkomen, blijkt er toch nog een wijziging in de route te zijn aangebracht. Dus zie ik wel de wereldberoemde professionals langsrennen, maar niet Sina en Renata. Maar dat komt gelukkig goed, een half uurtje later als ze weer Barclays Center passeren. Ze hebben dan al 12 kilometer gerend. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. Nu snel verder naar het volgende trefpunt onderaan de Queensboro Bridge. Dat is het punt waarop de marathon in Manhattan aankomt en de First Avenue opdraait. Renata en Sina zijn te volgen via een track systeem, maar in de praktijk blijkt het systeem behoorlijk onnauwkeurig. Er zit makkelijk 500 meter verschil in. Dat is wel lastig als je maar 2 deelnemers eruit moet pikken uit die eindeloze aanvoer van runners. Gelukkig let Sina goed op en spot mij een grijze krullenbol betijds hoog op mijn trapje boven het voetvolk uit. But then again, Ter hoogte van de 84e straat staan broer Remo en echtgenote Linda bij de Hollandse Marathon International fanclub te wachten en nemen daar succesvol mijn fotohonneurs waar, zodat ik mij naar de finish kan begeven. Dat is ook nog een hele klus om er te komen, want alles is zo'n beetje afgezet vanwege de veiligheid en de mannen. charted course, each careful step along the byway. Op de Track and Trace app is goed te zien dat Renate en Sina stug doorrennen en inmiddels hun persoonlijke recordafstand van 31 kilometer al ruim zijn gepasseerd. Dus dat finishen, dat moet lukken, want vanaf nu is het parcours bergafwaarts dwars door Central Park. Er komt nog wel een gemeen stukje aan het einde van Fifth Avenue, als de stoet richting Columbus Circle draait, maar dan doet de adrenaline waarschijnlijk haar werk. When there was doubt, Ik heb mij inmiddels naar de finish gevochten en er blijkt dat het nog een hele klus is om überhaupt een fatsoenlijk beeld te kunnen maken. Namelijk die hele finishlijn die wordt in beslag genomen door fotografen van de marathonorganisatie die iedere deelnemer willen vastleggen. Die hebben daar blijkbaar een contract en die dulden geen andere fotografen in hun schootsveld. Uiteraard rekenen ze buiten de waard en doet het laddertje weer op een moment suprême zijn werk. Ik spring gewoon over de barricade heen op het moment dat Renate en Sina gaan finishen. Dat moment laat ik me natuurlijk niet ontnemen. Daar ben ik per slot van rekening voor gekomen. Emotioneel en uitgeput, maar o zo gelukkig komen ze samen over de streep. De beelden vertellen het verhaal. Geweldig! Geweldig! Je deed het! Godverdorie! Gefeliciteerd! Wat een team, hé! En je hebt gelopen de laatste meter, dat heb je vroeg. Ja. Sorry. Ongelooflijk, jongens. Maar een foto als ze de medaille omkrijgen. Ja, ja, daarom denk je. Ik heb ook een marathon gelopen. Je hebt hem! Je hebt hem!
Dat was er nog om te doen, hè? Ja. Nee. Dat is wel een bekroning. Wat zeg je? Het is een bekroning, maar dat... Oh, geweldig. Gefeliciteerd, mensen. Ik heb er geen andere woorden voor. Ja, even de medaille erbij. Wat een geweldige dag. And now the end is near, and so I face the final curtain. Meteen na deze ceremonie was haast geboden, voor mij tenminste, want ik moest de foto's doorsturen. Dan had ik nog een kwartier de tijd voor een dagblad de Limburger, want er zou immers een artikel in de krant komen morgen. Het duurde even een uurtje ongeveer voordat we uit de drukte waren en even, Monique en ik, een biertje konden drinken op een terras. Toen er opeens een fietstaxi langs kwam met daarin Renata en Sina. Het was even lachen, want ze zaten gehuld in een poncho dicht tegen elkaar aan en hadden het eigenlijk best gezellig. Toen ze bij het hotel aankwamen, moest de rekening wel betaald worden en toen dacht Renata even dat ze de taxi met taxichauffeur gekocht had, de fietstaxi, maar dat bleek helaas niet het geval. Na een goede dagrust en een beetje stijve ledematen hebben we de volgende dag nog een lekker dinertje ten afscheid van deze succesvolle klus. Uiteraard in een Italiaans restaurant. Op de terugweg slaapt Renata als een roosje in het vliegtuig. En aangekomen in Nut is Rafael daar met een welkomstbloemetje en uiteraard een lekkernij voor mij. En dan weet je dat dadelijk de burgemeester en de koning daar staan bij jou thuis. Die kans is groot. Kerel. Het was een mooie, geslaagde trip, waarbij alle dank moet uitgaan naar Sina, die met haar inspanningen en vakkennis Renata haar hoogste doel heeft doen bereiken. Namelijk het rennen van de beroemdste marathon van de wereld, de marathon van New York City 2017. Nee, het is wel een bekroning. Wat zeg je? Het is een bekroning, maar dat... Yes, she did. And did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now as tears subside, I find it all